2, 1. Goed hier, man. Zie je? Ik heb wel gewoon richting Koudem rijden, ook 30 minuten is dat en dan stoppen we langs de diek. 50 push-ups, 20 sit-ups, 10 burpees. Nou, die sit-ups die heb ik zo hier. Oké, dus dan doen we beide 24, 10 en 4. Let's go. Oh, oké, dat weer de 4. Dat is die orde 4, hè? Ik vind het ook niet, maar ik denk dat ik wel hartstikke zie ben. Oké. Nog 4 burpees. 20. Dat is zo snel. Ja hoor, draaien. 1. Dat wist je maar van nou. Nog kijken. Woe. Lekker bezig. Lekker winnen. Kouden. Volgens mij heb ik echt al 20 keer zo en een keer al koud, een keer Ja. koud. En we komen maar net die koud. Al ben lietse appels, hè? Maar ik wil je niet en dan staat dan de rest is. Wij hebben grappige appels trouwens. Het zijn kinderappels. We maken naar bienties, koude met bienties, ken je dat wel? Nee, Ah, dat zijn lekkere bienties. dat weet ik niet. Ja, weet ik net. Ik heb wel een regio niet in. Heb je ergens koude met bienties of zo? Mag ik wat vragen? Komen jullie uit Koudem? Nee, we komen uit Limburg. Oh, nou dan weten jullie ook niet waar de Koudem bientjes zijn. Nee, oké, we zoeken verder. En is dit jochie dan? Ja, we gaan zoeken. Dankjewel. Betekent die Limburgers nou echt dat we de koude met bienties vinden hier op Google Maps? Nee. Hallo. Ik denk dat die Limburgers net wisten dat een bientje weer. Nee, oké. Dat neemt ook grote happen, man, jemig. Nou, daar is het klokjes dus voort. Weet je hoe ik werk ergens koude met bienties vinden ken? Op het timpen. Dankjewel. Yes, bedankt. Nog een dag. Nou, als ik die voor jou allemaal pakken, dan staan we hier morgen nog. Ik kan weer lollen. Wauw. Dank je. Wauw, applaus. Ik ben hier nu op de trimpen en hier zijn de allerlekkerste bienties. Wist je welke bienties dat binnen? Drop het dan even in de comments. Leuk. Leuk! Ik ben leuk bezig. Yes! Jij rijdt nu naar? Lollen. Oké, dan moeten we naar Lollen, nee. Eerste Littens Ja. en dan naar Hoens. Oké. En dan kunnen we scoren. Dan kunnen we scoren. Want die zijn 2020. Dus we zijn nu in Koudem. Koude. Nou, we gaan toch al lollen. Ja. En dan die horen en die 4 minuten. Dus we trekken dan 60 punten achter, hoor. Ja. Zullen we even een dansje doen? Want ik net te lang bezig was met het Nee, ziekje van een nee. doeske. En dan stond niks kerst en ik niks Nee, dat ken. is... Ik heb beter een feitje. Ja, ken ik. Lollen. Dus het dwarfeest. Oh, dat is leuk. Dat is leuk. Ik heb dan net ergens een activiteit gezien. Dwarfsuus. Ja, het dwarfsuus wel heel bekend is voor de meesten. Hey Martijn, wat hebben we hier echt net een lol, hè? Lol in Lollum. En Ja. weet je Jim, in welke stritten dit dwarfsuus is? Ik zou zeggen, dit even weten in je reacties. Mooi. Perfect. Lollum. Lollen. En we gaan verder. Hoens. We gaan hier naar Hoes. Yo Jenny, ik weet niks. Zullen we gewoon die tjerken filmen of zo? Ja. Als ik nou dat ding film en Doos is dan iets van... oh, mooi tjerken. Wist je weer de stiert? Zijds of zo. Zullen we dat dan? Oké. 3, 2, 1. Just dat mooie topje van de tjerken. Is nou iets welke die komt? Tweet in de comments. Top. Nou, stiet erop. Stiert erop. En door! Zo makkelijk is het.
dit dorp gaan duurzamer wonen. Wauw. Oh, goed zo. Ik denk net dat hier... Een supermarkt is. nee. Maar... Een tjerke. Workum 10, Hesse. Workum 10. Wij de TikTok-maatje hiervoor. Ik denk Ja. de meesten uit Hoes. Oh, hij kent welk standbeeld het is. De meesten die in dit plak wennen, die weten sowieso wel waar dit standbeeld zit. Het is gewoon een mooie houten standbeeld. Vind je het net? Prachtig, het is zeker. Ja. Dus wist al waar dit standbeeld zit? Ik zou zeggen... Comment. Drop het in de comments. Let's go. Nou, leer. Hoens. Hoens is klaar. Ja, wij gaan... No, yes, littens. Yes, litten, dus dat werkt 20 en dat is maar 4 minuten hiervoor. Oké, guys. Hinderlopen. Hielpen. Hielpen. Hinderlopen, hielpen. Oké, we zijn nou hier, maar dat is eigenlijk een beetje een onhandige hoek, want we hebben eigenlijk alles hier al gehad. We hebben Koudem gehad, we hebben Heerenveen al gehad, we hebben dit heel Zuidwesthoek hebben we nog al gehad, dus Ja. een beetje mooi. Dus we doen deze nog en dan geven we de rode kant op. Ja, dan moeten we dan richting Drachten. Ja. En dat is dan best wel een eind. Dat is echt nog een oerenrieden. Ja, sowieso. Dus nou gauw hier een TikTok op nemen en dan Ja, weer zal zullen. ik iemand die doen? Ja, als we nou hier of zo de camera zetten, dan kan het mooi zijn, heel compact. Ja, jap, jap, jap. En dan doen we wel mooi als Jermen zou heen en dan ben we een soort warm. Wat een domme TikTok. Ik go. Oh, ze ben nou in hinderlopen. Nou pas. Ja, nou pas, ja. Maar wij binnen bijna in... Eerste de littens. eerste littens. Eerste littens. Dat is echt een 20 jaar. 20 jaar. 20 jaar, lekker. Lekker. En dan moeten we even een plekje... Plakje vinden. plakje vinden om te filmen. Op de film hier. Oké. Oh, Ik vind het ook wel een mooie plek om te filmen Ja, trouwens. doe hier. Oh, God, gloeiende. dit was geen rem. Dit is de rem. Iemand schrikt ervan. Sorry. Geiske, Ja? Brecht, Getty. Nee! Zo Nee, we hebben ook 10 minuten met een challenge. Nou, als ik nou heel hard toeterie. Ik denk niet er met dicht. Oepsie. Wij wachten nou tot ze is belly. Oh, we belly hun bij hem. Hallo. Oh, Hallo. nee? Nog niet. Hij zit er ook in. Wow, dit is helemaal fout. Shit. Nou, ze zitten nog in al die liete plakjes. Gewoon TikTok, mijn vriend. Ja, TikTok met de vreemde. Hebben we helemaal net een mooi dag. Hey, hallo. Hallo. Hi. Nou vertel. Beginnen hier? Oh, Ja. wij wel. Je matte een TikTok maatje maar random voorbij gaan. Oh, maar die hebben hem! Oh, bij je. Oh, leuk. Ja, leuk. Go, We gaan nu ja. gelijk aan de slag. Hier is een voorbijganger. Hoi, kijk. Die meneer. Mag ik u wat vragen? Ja, oké. Als hij klaar is met tanken. Oké, als hij kleert met ik. In het eerste van Friesland is alles nog open. Dus het wordt echt een street. Ja, ze zit nooit in Burger, dus wij wat nou kiezen. Ik wil eigenlijk vragen of we een TikTok filmpje mogen opnemen. Ja. Dat gaan we niet doen. Street van het eerste.